Goed, welkom bij de Simpsons Death Run. Hallo. Hallo. Iemand van ons is degene die de traps af moet laten. Hoe dat bepalen, ziet me zo wel. En wij moeten door de Death Run, dus door de traps heen zien te komen en levend. Nou, oké. Wie is Death? Iemand vrijwillig die Death wil zijn? Ik heb dit nog nooit gedaan. Nou goed, dan ga ik jou begeleiden, oud manneke. Goed zo. Oh. What's happening? Oh, hij is Ja, maar wacht even. Ja, We beginnen hier. Goed, geluk. Nou, de eerste hebben we al doorstaan. Ja, ik ben al langs de tweede. Zeggen we toen we rennen. Nee, niet rennen toestaan. Rennen Oké, mogen we niet. dus geen shift. Dus, Sebas, hier. Ja? Kom terug. Nee, dat is spatie control. Ik ben al langs. Oké, dan Shit. Oh. Ruud, niet rennen. Ik was niet in het rennen, ik had shift Nee, ingedrukt. Nou, vervolgens hierover. Bedoel je met niet rennen? Shift is Geen nou, shift. Dan lach je. Ah! Oh! Shit! Banner! Oh, lukt hij? Waar is hij? Oh. Ja. Kom hier! Die trap hebben we Hallo. gehad. Ja, ik nog niet. Ja, daar komt. Kom Ik kan hier. toch niks meer aanklikken. Oh, toch wel. Je kunt maar per trap 1 keer doodgaan. Laten we dat al even afspreken, anders is het potje zo voorbij. Ja. Nou, oké. Hallo. Hallo Jumbo. Nu. Ik ben er weer. Pas nu. Oh. Dank u. Gewoon iets te ver. Hallo. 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 Ga jij? Nee. Nee, die Ah. trap is al gezet. Oh, dus die ik trap is er gezet. Kom maar. Oké. Ik dacht. Oké, Clippy. Wie gaat eerst? Nee, ik Ja. zal Ruud laten gaan, want Ruud heeft de meeste levens. Ah, shit. Kut dat ik niet mag rennen. Val een makker. Hallo. Oh, hey, hallo Clippy. Je hebt daar een vlek. Ja, shit. Shit. Oh, ik was die overlaten. Sebas was niet overlaten. Ja. Oké. Oké. Kom, Nee, was? ik kan niks. Je moet Ja, twee, moet je even naar boven. What just happened? Ik weet ook niet wat gebeurt. Leuk. Leuk hè? Super Dit iemand. wordt echt niet dit. Hallo. Oh, hoi. Hij is afgeleid, kom. Oh, dat ging maar net goed. Zo. Ja. Dat ging net goed. Kom, Clippy. Ja. Oké, we moeten over deze gaten. Ik denk dat het mijne zijn. Oh, Ik denk dat het die van jou zijn. ik denk dat we geluk hebben. Ik weet nog niet sprinten toch wel een... Hij is afgeleid, kom. Boeit hem niet meer. Mogen we sprinten, meester? Wat zou dit zijn? Het ziet er veilig uit. Ik denk dat het bier is. Oeh, paparazzi. Ja. Hij is de hele tijd afgeleid, Sebas, kom. Hij is niet aan de trap, dus je kunt gaan. What the fuck is de trap? Dat was toxin, denk ik. Jezus. Haha. Oh, kijk, ik zie twee homo's achter in de tuin. Wat?
Homers. Er stonden ook homo's. En ik, wat? Waar? Oké, zit. Goed. Wat zal nu gaan gebeuren? Oh! Ik zie ook 2 homo's. Waar, daar op dat dak, hè? Ja. Oh. Je had gewoon moeten blijven staan. Blijf staan, vast. Hij vliegt ook weg. Kom je. Hey. Oké. Je hebt hem al getriggerd of wat? Ja, Dankjewel. jullie gaan bij elke trap door, is niet leuk? Nee, Oh. precies. Oké, Ja, we dit gaan we gaan, tegelijk. Jullie kiezen Tegelijk. allebei een kant. Ja, ben je van de... Jong! Ik had nog geen trap gezet. Motherfucker. Welke kleur kiezen jullie? Ik moet de kleur kiezen Zo nu, hè. snel terug eigenlijk. Oh, au! Oh, Ah, Hugo. fucking kut, sorry. Ja, zoals, ga maar door. Oh! Mick is moeilijk. Goed, dat is- laatste trap. Oh ja, wacht. Laatste Oh, oh. Dat is echt niet te doen. Oké, ik ben er. Oh, Hallo. hallo. Hoi. Easy. Nou, we kiezen alle... Ding. Ja, ik ga bij old, want daar ben ik. Klopt. Ik ga ook alweer old. Nee, alle... Oké, Oké, ik dat ga kan. ook bij old. Oké, dan gaan we old. En dan? Ja. En nu? Oh, dat zou wel dat je hierboven bent, alsof dat je oud bent en niks kunt. Mhm. Ah! Ja, kom even hier staan. Error. Hier op Ja, dit hier, ding moet hier je staan. ga je dood. Weet ik, maar dan moet gewoon... Hier staat niemand. Dus hier kan hier niemand op de knop. Jong! Oh, je gaat dood. Wat? Dat hè? Ah. En je bent dood. Ja. Maar Sebas Oh, blijkt nog yes. steeds een error. Ja. Serieus? Maar waar ben ik? Een error? Nee, Nee. je bent nu een lelijke gast. Dus nu was het normaal. Hoe kom ik aan een ander wapen? We moeten nu even hierin staan met z'n drieën. Oké. Kom hier kinderen. Kom hier kinderen. Hallo. Goed. Ja. Je hebt een rood hoofd. Oké. Ik zie gewoon. Hey ADHD, blijf stilstaan hoor. Oké, we moeten allemaal het breekijzer pakken. Goed zo. Sebas ook. Sebas ook. Ja, dat zit ver weg. Goed zo. Nummertje 1. Welcome to Gmod 101.